grab them by the pussy. Maar dat zou je Mark Rutte niet horen zeggen, hoor. Grab ze bij de poes. Ja, de tompoes. Grab them by the pussy, dat zei Donald Trump, de president van Amerika. Zei, ja, als je bekend bent, dan mag je dat gewoon doen. En dat is trouwens wel waar, hoor. Daar gaat het niet om. Maar bekendheid opent benen die voor anderen gesloten blijven. Dat is nou eenmaal zo. Ik heb daar nog nooit aan toegegeven. Althans, er zijn geen audio-dames van. Maar... Grip hem bij de poesie. Toen ik hem dat hoorde zeggen, dacht ik, die vent die is niet goed bij zijn hoofd. Die heeft een klap op zijn hoofd gehad. Misschien heeft hij wel gestudeerd in Groningen bij de studentenvereniging Vindicat. Want daar slaan ze elkaar op het hoofd. En door wie worden ze op hun hoofd geslagen? Door de jongens die vorig jaar op hun hoofd zijn geslagen. Dus dat gaat hard, hard tegen hard. En maak je geen zorgen, daar gaan heus geen wetenschappers aan verloren. Die mensen worden allemaal tandarts. Tuurlijk, die denken, ik pijn in mijn kop. Iedereen pijn in zijn kop. Het zou best kunnen dat Donald Trump heeft gestudeerd daar, hoor, in Groningen. Want grab them by the pussy, dat is Amerikaans voor vindt die kat. En ze hebben daar ook meisjes op banga-lijstjes. Dat zijn dan lijstjes, dan kan je zien wat de vrouwelijke studenten voor cijfer hebben voor hun practicum. En dat is natuurlijk niet fris, dat is niet fris. Maar ik vind het wel leuk dat ik nu weet dat als ik een keer boodschappen doe... bijvoorbeeld in het benauwde hout, het benoorde hout, wij zeggen eigenlijk benauwde hout... En dan sta ik wel eens in de Van Hoortemastraat bij de groenteboer. Vind ik wel leuk dat je nu zo'n kakwijf daar ziet staan, die ook altijd voordringt. Meneer, ik heb maar één komkommer. Maak even mijn één komkommer. Ja, ik geef hem. Oh, dat zijn er twee in de aanbieding. Nee, twee komkommers, meneer. Vind u erg? Zo'n kakwijf met een te harde stem. Vind ik leuk dat ik nu weet dat zo'n wijf vroeger ook op zo'n banga-lijstje heeft gestaan. En dan denk ik bij mezelf, nou, het is toch wel een hele vooruitgang dat ze die groente tegenwoordig opeet.